Ja, goedemorgen. Vanaf de 28e etage uit de wijk Silom en Bangkok. Wat een uitzicht, hé Maassen. Is toch wat geweldig? Eerst moet we natuurlijk even lekker eten voor we erop uitgaan, hè. Dat snap je. Vandaag gaan we eerst bij de luchttrein. En weet je wat dan nog fijne van Thailand is, hè? Het is natuurlijk wel een alle hartje en een hosie. Maar dat het ook zo gestructureerd kan wezen. Maar mooi zien hoe dat je zelfs al een treintje wachten als een stel halzen achter elkaar. Vandaag hebben we een Ancient City toe. Ja, je kan wel zeggen, het is een soort Thaise Efteling, maar dan zonder attracties en assodiri. Of een soort miniatuur Walcheren, maar dan echt groot. Afijn, het is maar net hoe het wil zeggen, zou ik maar zeggen. Op dat park kon je weer fietsen uren. Maar ja, ons ben ook liever lui dan moe, dat zie je. Dus waar maar een halfkarretje uit. Dan kon me lekker scheuren over dat park. Op dit park gaan ze van alles neerbouwd. Met gebouwen wat je door heel Thailand kan zien. Tempels, paleizen, noem maar op. Ja, het is echt prachtig om te kijken. Kijk nou hier. Er rijden ze schorttunnel. Ja, je moet hier zelfs als van te lange rok aan om in de tempel te mogen komen. Al die behaarde beren moeten bedekt wezen. Ondertussen naar Johan de Kloopmeluut mag ik ook nog wat aan. Zo mooi hier eens kijken. Hier loopt nog een paal. Die gaan ze hier ook in Thailand. Ja, de natuur is echt prachtig. Dat grote park wat je hier ziet, dat is eigenlijk een beetje klein Thailand. Ze zijn alles zo'n beetje neerbouwd. Nou, het is echt prachtig om te zien. Maar ik moet ook eerlijk zijn, als je hier een paar uur kijkt naar, dan ben je het ook weer beu op. Gisterochtend dachten we nog, wat gaan we nou eens doen, hè? Die komende dagen, we waren nog niks geboekt. Maar voor het weet sta je op het vliegveld en aan mijn ticket te boek naar Krabi. Het is zomaar een uur vliegen, dus dat is wat te doen, hè? Via een app als Grab en Bolt kun je een taxi huren, ja, voor €5 bij een aande. En ja, we kwamen dan in de regen, maar goed, gelukkig is het dan aan de droge. En de natuur, ja, die is hier prachtig en mooi groen. En achter het hotel, ja, er zitten een bergbiersen. Ik weet niet hoe ze al eten, maar in ieder geval zit een grote familie aan. Kijk maar eens mee.